Dubbele diensten worden gedraaid. Dubbele agenda, dubbele leven, dubbele persoonlijkheid. Laat thuis zo min mogelijk slaapbeleid. Slagboomvrij, upright, ontwijk. Alles wat opgaat dan wat zij vertellen me. Tja, beef, daar rellen we. Rollade show, money in herhaling loop. Achter mijn betaling zie ze fokken met ons. Van de SB tot aan de goddamn WC. Toen waren we goden. Nu een logo op de play, drijven de spot mee. Over de grond gesleurd zo van, kill, je gaat mee. Niks neem maar dat de varkens, maar wijs op de DV. Tot aan je fetus, alles spreekt mee. Zo Hollandees, opgegroeid is een middelmatige mees. Jantje voelt die shit, maar eigenlijk viel het zwaar mee. Heavy tegenkops tot witte tegels, rock sinds 30 jaar geleden. Heb het niet overleden. Zwerk niet uit, 6 euro pakjes verkregen. Kocht deels je eigen kankerproblemen. Stress lijkt verdwenen, onder huis hoe we vegen. Laag op laag onder stenen, verlopers verdreven. Schaduws van brandje blussen, om mezelf te verheven. Op hemel Bahamas is de verkracht is verschenen. Huh? Zo. Dubbele diensten draaien. Mm-hmm. Wanneer heb je voor het laatst dubbele diensten gedraaid? Ik draai altijd dubbele diensten. Ja? Ja. Dus vanochtend nog of? Nee, het is gewoon... Het is gewoon... Constant... bezig zijn met iets of iemand. Schrijven, werken, produceren, solliciteren, mailtjes ontvangen. Gewoon die dubbele diensten in de zin van verschillende. Ik bekleed verschillende disciplines, ik doe verschillende dingen. Zoals? Acteren, dansen, schrijven, dichten, muziek produceren, rappen. Ja, dat zijn dus die dubbele diensten, die dubbele. Maar dat is niet meer als. Dat zijn meervoudige diensten dan toch? Nou ja, het wordt al heel snel dubbel als je, weet ik veel, een voorstelling aan het toeren bent. Ja. En dan daarna op het podium staat met de band. Ja. Weet je, dus dat is dan zeg maar. Night shift en day shift. Mm-hmm. Mm-hmm. Veel met de nachtdienst, maar ook ja. Veel overdag. Ja. Ja. En hoe uit je dat dan in zo'n tekst als vandaag, als die je zo net hebt voorgedragen? Nou ja, dit is zeg maar de eerste verse van een track dat heet Asgraal. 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 Ja. En dat uit zich in gewoon, ja, gewoon strijdlust eigenlijk. Weet je. Of nee, de dubbele diensten, dat ontstaat ook uit strijdlust, want je zegt niet iets af of zo. Dus je hebt gewoon honger. Ja. Weet je, je zegt gewoon van oké, okay, let's go. Weet je, ik heb dan en dan ben ik er, dan en dan ben ik daar. Gewoon al die, gewoon chasen, zeg maar. Weet je? Maar stijl is ook heel erg belangrijk voor jou. Want ik zie bijvoorbeeld van top tot teen complimenten voor hoe je kleedt. Maar dit is ook revolutionair. Dat hoedje maakt het gewoon revolutionair ook. Okay. En dus je vindt het niet alleen maar belangrijk om strijd lustig te zijn van de binnenkant, maar ook van de buitenkant. Lijkt me. Ja, nou ja, weet je, dat, als het goed is, als je binnenste een beetje in balans is met de buitenkant, dan komt dat inderdaad over. Dus ja, het is het wel. En waarmee zou ik denk er zelf namelijk niet zo over, nou, maar als je het nu zo zegt. Nee, maar dat is dope. Nou, ja. Dat is dope, dat is belangrijk, dat je dat gewoon in je hebt, vanuit jezelf. Ja. Ja, cool. Jimmy Guaca. Right on. En blijf strijdlustig, blijf hongerig. Sowieso, man. Yes. Bless.